Gaan we starten, ja? Moet ik hier aan trekken? Heel hard? Dan moet je dat knopje uittrekken, die ronde knop moet je uittrekken. Deze? Ja, helemaal uittrekken tot die klikt. Ja, hij deed een dubbele klik. Ja. Yes. En dan weer in. Show. Ja, ja, gaat goed. Oh, is het? Ja, wel. Oké, weer uittrekken. Gas. Doe de shock maar in. Zo. Ja, en trekken. Ja. Gas, naar je toe. Naar je toe. Ja. Ah, yes. Woe! Je bent er rood van. Ja, wat hard werken. Kan ik nog harder? Oh, ik kan nog harder. Vol gas. Oké, moest deze open? Nee. Ik doe nu niet meer. Oh. Deze kant. Andere kant op. Oh, dat is de achteruit.